En reken maar. Oh. Wat leuk zeggen, fanfare. Je moet even zeggen dat de schaatsbaan is ergens anders, weet je wel. Hallo. Ja. Dit moet Michiel zijn, want er komen nu ook jongleerders aan. Dan die eerste fanfare. Je laat me helemaal kapot schrikken, Veenstra. Heel goed. Maar ik had niet gedacht dat we het ooit nog zou lukken, namelijk. Want jij bent zo achterlijk professioneel geworden in al die jaren. Ja. Dat ik denk, ik krijg je niet meer van de leg. Nee, dat klopt. Dan moet je inderdaad op een onverwachte woensdag komen. Inderdaad, dan heb ik niks door, nee. Jouw afscheid is vrijdag tijdens de Song van het Jaar. Ja. En ik vind het echt een fantastisch mooie, een eer dat ik met jou het laatste uur mag doen. En ik vind het een eer dat jij volgende week dan weer 3 voor 12 video doet. Ja. En dan gaan we wel janken. Maar ik denk wel nog één keer eventjes, gewoon als oude buren, even jouw avondshow een beetje over te vertieven. Fitty, de sequel is gaande hier, ja. Maar kijk eens, ik heb wel weer een taart mee. Nee, niet in mijn gezicht. Nee, ik zou niet durven. Dat heeft hij ook een keer gedaan, hoor. I know. Maar ik ga je missen. Ik vind het zo super lief dat jullie dat allemaal, en jij dan vooral ook, dat zo hebt geregeld om dit te doen. Ik heb nu zowaar geen woorden meer, dat gebeurt ook niet zo vaak. Ik had echt niet gedacht, maar dat was zo leuk inderdaad. Nee. Dankjewel Michiel, wat ons super lief om dit te doen. Roos zoekt nu welke knop je moet drukken, maar dat is geen knop meer. Dit doet me een klein beetje denken aan die bekende anekdote van de Jos die bent. Ja, groen, geel, roze. Toen kwam de confetti naar beneden. Groen, geel, roze, geel. Super lief van je dat je dit hebt gedaan. Je had ook echt niks beters kunnen verzinnen om dag te zeggen wat dat betreft. Op een inderdaad door de weekse woensdag, als je niks aan ziet komen, dan ben je wel heel erg geslaagd. Dankjewel. Dank jullie ook wel allemaal dat jullie hiervoor hebben willen komen. En ja, we gaan even koffie uitdelen, geloof ik.